Tussen Ede en Veenendaal ligt een klein stukje natuur, de Groene Grens. Het is een onbekend stukje natuur, maar een wandeling laat zien hoe waardevol dit stukje groen is. Een stel jonge boeren zwaluwen wacht op voedsel. Binnenkort maken ze de tocht naar Afrika. Verscholen in een oud schuurtje zit een steenuil, veilig tussen de planken. De steenuil heeft een ander plekje uitgekozen. Niet alleen vogels laten zich zien, ook talloze insecten leven hier. Mieren volgen massaal een bepaalde route over een pad. Bij een plas die midden in het gebied ligt, is een grote zilverreiger neergestreken. Spierwit en iets groter dan de meer bekende blauwe reiger.